Zo, goedenavond. Volgens wie SRANAN? Ja, ik heb opgemerkt dat ik niet live kan, dus ik ga het moeten opnemen. Dus ik ga nu dadelijk deze video uploaden. Zijn we eruit geschopt weer. Ehm, ja, ik weet niet wie ik de schuld moet geven, maar jullie volgers zullen dat zelf invullen. Nogmaals, goedemorgen in het buitenland, goedenavond in Suriname. Hoe ik het al eerder heb gezegd, ik heb het een aantal keren geprobeerd om live te gaan. Het lukte me niet. Ik zeg, laat me vandaag proberen om 7 uur. En je ziet zelf, mensen, volgers, dat wanneer je de waarheid spreekt en mensen de waarheid spreken, dat je moest nog mag tak moro. Maar in ieder geval, geen nood. Ik ga deze video opnemen. En ik ga dan gewoon uploaden op mijn YouTube channel en op mijn Facebook pagina. Heel wat dingen gebeuren. En je ziet dat de president zegt van, ja, ik weet niet als het een nationale dialoog is of een dialoog is om mensen en organisaties voor de gek te houden. Je ziet schreefie, takwa losma, de mij go sterde je dat schreefie. Want ze gaan niet voor landsbelang en wie SRANAN belang. De mannen gaan voor hun eigen belang daar. Heel veel van ze. Want ik ken hun agenda zo'n beetje al. Ik loop te lang in politiek. Ja, ik heb in een aantal keukens ook gekeken in politiek. En ik ga je eerlijk zeggen, I know them. En laten we kijken als er een verkiezing komt, als de kiesstelsel wordt gewijzigd, wanneer het wordt gewijzigd en hoe het wordt gewijzigd. Want wij van SRANAN hadden al op een page gezet, zijn 2 kleine artikelen of 3 kleine artikelen die eigenlijk gewoon gewijzigd kan worden. Ja toch, maar het lijkt alsof men bang is om die 3 kleine artikelen te wijzigen. We hebben onze visie, toch? Hoe soorten maakbaar van Samusu, maar het lijkt alsof men, weet je, dat ding wil draineren. Proberen om te kijken van, van wakacharing. Regering, u zit 2,5 jaar, bijna 3 jaren. En er is nog niets gedaan. En wanneer mensen de waarheid spreken en ineens kom je met een nationale dialoog of een intrap nog, of ik weet niet hoe ik het moet noemen. Maar dan vraag ik mezelf af, regering, president, zou het niet goed zijn als u zelf in de spiegel zou kijken en met uzelf in dialoog zou gaan? Zou u niet kijken van wat je goed fout hebt gedaan in die 3 jaren? Plus minus. Ja toch? Het zou ook goed zijn, regering, maar niet alleen de president en de vicepresident. Waarom maak je niet een lijst op van dingen die goed verkeerd zijn gegaan? Dat jullie hele stamboom, jullie hele familie, ja toch? En wanneer mensen en journalisten vragen stellen, dan worden jullie agressief. Ja, zijn Surinamers. Ja, zijn Surinamers. Maar u had dat niet beloofd. U had niet beloofd dat u uw hele familie ook in de regering zou zetten. U had ook beloofd, ja toch? U hebt zogenaamd First Lady weggehaald en zo. Maar iedereen weet het. We leven in een kleine gemeenschap. We leven in een dorp. 600.000 mensen. Alles maar sapjutori. Alles maar sapsmatori. Ja toch? Dus, president, ik zou liever in dialoog treden met uzelf. Ik zou in de spiegel kijken en goed in dialoog gaan met uw eigen ik. Met uw jeje. En u zegt, je bent gekozen door wie SRANAN volk, door deze natie. Want ik weet niet hoeveel kilometers u hebt gelopen. Want die wat kom ik kilometer, huis aan huis. Want je tegen die trappartij gaat lopen. Moeten we daarvoor gaan lopen? Hebt u gelopen om mensen voor de gek te houden? U hoort maar jeje voor de gek? Of hebt u gelopen voor
een natie, een leuke natie, een mooie natie, zonder die clans. Want daarvoor praat men niet. Daarover praat men niet. Ja toch? En diezelfde clans, u bespreekt ze niet. U bespreekt ze niet. Want ze zijn belangrijk toch? Zij hebben sponsoren. Ze moeten 500 hectare krijgen. Ze mogen 300 hectare krijgen. Ze mogen gewoon doen. Zonder een tender mogen ze meedoen. En dan wilt u in dialoog treden met organisaties. En ik ga eerlijk zeggen. Maar luku ala dito, de man zei gewoon naar dialoog. Huh? Alla soort man. Una yeye. Una yeye. Wat aantal voelen. Mek verkiezing kom. Mensen wisselen naar blijf volgen, blijf sharen. Blijf sharen wat ik u hier zeg. Ik ga ze uitkleden. Alle mensen die zogenaamd namens de natie daar gaan zitten. In een soort dialoog. Voor zichzelf. Niet voor jullie. Niet voor de natie. Een aantal van ze. Laat me voorzichtig zijn. Een aantal van ze. Ja, en je weet, en de president, je moet naar dit kijken. De president alleen maar voor de gekhouwerij. Er gaat niets van komen. Er gaat niet eens 3% van komen. Je ziet duidelijk, wanneer ik over agenda's praat, en mensen een 1, 2 en 3 agenda hebben, zijn dit soort dingen. Onthoud goed wat ik zeg. Onthoud goed wat ik zeg. Maar ja, president, u hebt het al gezegd. U bent gekozen voor 5 jaren. Het volk heeft u gekozen. Maar het volk is vreselijk ontevreden. Vreselijk ontevreden. Dat zelf medici wegtrekken. Dat zelf mensen hun huizen te koop zetten om weg te trekken. En trekken weg. Is duidelijk te zien. En u komt nog steeds met nationale dialoog. In plaats u komt met nationale oplossingen. Ik heb nog niets gezien in nationale oplossingen. Ja? U had over de naschoolse opvang. Je weet toch, vorige. Maar weet je, die brodenproject, geweldig project toch? Want als uw regering zo goed was, was er geen brodenproject. Was er geen pakkettenproject. Maar die brodenproject van uw first lady stinkt gewoon naar corruptie. Weet u waarom? En heb ik ook die verhalen gehoord hoor. Ik volg ook een beetje alles. Ja, we hebben gekeken naar de hygiëne. En we hebben gekeken naar de kwaliteiten. En jongen, miluku de brede. Je weet, ik plaats niet alles op mijn Facebook. Miluku de brede, jongen. Ik heb uitgerekend 135 of 140 komen die per brood of per kind. Als u een goed beleid had. Als u een goed beleid had. En als u goede denkers had. Want al die batterij van adviseurs die u daar hebt. Je mag ze gewoon wegsturen in een gotro. En een gotro met smeerolie. Afgewerkte smeerolie. Zo waardeloos zijn ze. Al die adviseurs van u. Het ruikt gewoon naar corruptie. Die brodenprojecten. Want diezelfde man die brodenprojecten heeft gehad, heeft zogenaamd, en ik kan nog met een stukken, president en regering. Ja toch? Want jouw man zei, hoort tere ete dape. Maar hoort tere. Hij heeft gratis toch? De Surinamers verrast met kersen. Ja, kers. En dan worden we standaard genomen.
door diezelfde tolboy. Ja toch? Diezelfde tolboy. Die zo geweldig is. Ja, je weet, ik ben, je weet, Bhaiwa, Hamar Bhaiwa, weet je. Is dat van India, maar ik zeg ja, je weet, ik ben goed, mijn vriend, met de first lady. Ja toch? Stand up! Aan mijn nek vallen. Stand up! Maar dan, je ziet duidelijk, dat ik nog wel zit, Sani toch? First lady, ik daag u uit. Zet de mensen of de bedrijven, niet die één dag is opgericht en 2 dagen zijn opgericht hoor. Nee toch? Zet de bedrijven die in Suriname meegedaan hebben, want ik kan een aantal bedrijven en broodjesbedrijven, ja toch? Die een betere job met betere toespijs zeker dit hadden gedaan. Want op SRANAN zei rokkeren. En voor het bedrag, de man bij lever kan de 100.000 breden. 100.000 breden. Hier nou. Nazi wie SRANAN. Je moet een let op dat mijn tax zijn. En je moet look at body language. Nanga visie. Nou, je weet, ja, wat hebben die broden gekost? Je weet van die sensatie toch? Je weet. Hebben jullie naar Bollywood? Jullie kijken naar Bollywood film toch? Je hebt Bollywood, je hebt Nollywood en je hebt ook nu een Surreywood. Want Surreywood film hij draait nog dit. Dus je hebt Bollywood, je hebt Nollywood, ja toch? Maar no, dus wat je Surreywood de mij draait. Wat was het daarom? So show. Je ziet duidelijk naar visie. Dat je leeft. Je liegt, man. Jullie liegen voor deze SRANAN. En jullie gaan verder. Nationale dialoog. Ja toch? Nationale dialoog. En dan heb je een aantal Surinamers. Want misschien die zo'n minister of onderwijs. Dan mij vind je minister. Dan mij vind je een broodje bouw. 300 miljoen. Maar ze denken niet aan productiebedrijven. Ze denken niet aan die ziekenhuizen. Ze denken niet aan betere salarissen voor medici. Ja toch? Want onze gezondheid, regering, en dan mag de minister de hele dag blazen van gezondheid. Hij mag de hele dag zijn best doen. Maar als je chapragas hebt in die regering, en een paar mensen die met een goldcard lopen, want dan komt er een ambulance uit Miami wanneer ze ziek zijn. Dan man is spanning als er naar mijn next, want die maakt dit. En onze milieu wordt vervuild, geen aandacht wordt aangegeven. Dat was bouwbroodje 300 miljoen. Look hoe dat passief uno. Look hoe dat passief uno. Maar nee toch? De chimchiroka voor 50 dan 1000. Golo, uno maar mek money toch? Maar misam, o men mek dat toch? Dat is toch maar achtergrond? Dat is toch maar achtergrond? En jullie weten dat ik weet toch? We kunnen toch precies uitrekenen? We weten toch wat sonderen is? We weten toch wat een riviersondatie kost? We kunnen toch de betoneenheid berekenen? We weten toch precies hoeveel ijzer erin gaat? We weten toch wat de arbeidskosten zullen zijn, nationaal of internationaal? Of zijn wij ook hier een dummies die rondlopen in Suriname? Dus al die ingenieurs die in Suriname gestudeerd hebben, in het buitenland, in Nederland, in Brazilië, in Amerika. We zijn alleen maar dummies toch? Die hier rondlopen in Suriname. Want we weten niet bruggen te bouwen. Maar we werken wel in Dubai als Surinamer. We werken wel in Indonesië als Surinamer. Ja toch? Maar nee. 300 miljoen. 300 miljoen. En dan komen we met een verhaal. Ja, Suriname en Guyana gaan financieren. Het is een particulier. We know. We know. Die arme volk weet het niet. En daarom maak ik jullie ogen open. Ze willen alleen maar diepzeehaven. Maar kom dat toe. Die Pandora's. Maar kom.
Ja toch? En dan hebben we alleen maar grappenmakers. Ze denken dat Surinamers gewoon dom zijn. Want Surinamers weten niet hard te werken. En je bent constant bezig al die corrupte dingen te doen. En dan kom je met nationale dialoog. Wie houdt u voor de gek, regering? Wie houden u voor de gek? Hoe tegen je me? Hoe tegen volk? Hoe tegen wie SRANAN? Maar nee toch, alles wordt in geheim geregeld. Weet je, documenten daar. Weet je hoeveel documenten van jullie internationaal. De mij draai kon aan mij bakken. Niet eens nationaal mijn kies documenten. Zo schaamteloos zijn jullie. Huh? Maar van wakka, president. Waar is die vicepresident van u? Die geweldige vicepresident. Huh? Minister Bibes. Hebben jullie gezien? Mensen, let op. Uno merk was op. Wat tore kuku? Minister Bibes. Ala Ramdin, ala la presidente. Ramdin, waar ben je? Huh? Ben je spoorloos? Ben je constant in het buitenland? Hebben jullie opgemerkt? Wie zit bij die nationale dialoog? Mensen, worden jullie wakker? Wie is er nou een wiki? Wat de kaart schrijft nationalist. Huh? Nou, lekwan toch? Hier heb ik een fake news story. Wat ambassadeur voor SRANAN. Hij is van Franse. Hij is bij de Frankrijk. Die geweldige 27 megabyte chip die in zijn hersen zit. Professor Ori. Met gekochte diploma's. Dat is fake news hoor. Is dat niet fake news? Regering. Ik heb een concrete vraag naar jullie. Met hoeveel paspoorten? Mensen, Arki. Met hoeveel paspoorten? Geen paspoort. Lo. Is meneer Henry Ori Nederlander? Is meneer Henry Ori Surinamer? En als ik me niet vergis, en de Franse ambassade weet ook ervan, want die dummy, schrijft een brief naar de Franse regering, wat er met hem is gebeurd op Schiphol of op Franse baas, airport. Ama pour SRANAN paspoort. Dan volgens mij was dat nog een. En voor die meneer bij de balie, of die mevrouw bij de balie, want er is een meneer geroepen van de station manager. En die meneer haalt ter verschijn zijn Nederlandse paspoort. Een ambassadeur die zich Surinamer noemt. Fake news hoor mensen. Die zich Surinamer noemt met een Nederlandse nationaliteit. Fake news. En die man geeft zijn Nederlandse nationaliteit af. En die man mag door naar Frankrijk. Mag door naar Frankrijk. Dit soort pakshakkers. Dit soort mensen zetten wij als ambassadeur. Want dezezelfde president, toen hij VAP-voorzitter nog was en nog is, want dat is ook iets. Je bent voorzitter en je bent president, wat niet mag. Doet alsof zijn neus bloedt. Ja toch? Dan maar doe ik dat nog zo, brodo. Maar heren, dan moet je grond op ching en naar techniek en waka. En men vergeet dat er altijd mensen van de inlichtingendienst altijd in de buurt zijn bij deze soort pakshakkers. Die zich Surinamer noemen. Die zich nationalisten noemen. Zijn allemaal anationalisten. Deze mensen zijn geen nationalisten. Ze zijn nooit naar Komala Samuto geweest. Ze zijn nooit naar Tepu geweest. Van mij zijn ze nooit naar Blakawatra geweest. Van mij zijn ze nooit naar... Van mij kan we dichtbij. Duwatra geweest. Van mij zijn ze nooit naar Achoni geweest. En dan maar go de man draai want de meisjes zo blakasma.
Mijn god, alleen maar zwarte mensen. Laten we wegrijden. Laten we zo blakken, blakken, blakken. Alleen blakken. Ik voel me niet zo veilig hoor. De mas doe je hey, waggie. Voem. Net ook als de Nederlandse ambassadeur toch? Huh? Regering? Ga je wisselen en vertellen wat voor paspoorten deze pakjakkers hebben? Voordat ik fake news van mij de waarheid wordt? Ja toch? Mensen, ik ga hiermee eindigen. Ik ga niet een lange live maken. Of een lange opname. Maar ik heb een paar mededelingen. Ik heb een paar mededelingen. De meesten zullen het al gehoord hebben. Jullie gaan het nog horen. Partijen, organisaties die eigenlijk zijn opgeroepen om te praten over de natie. En SRANAN is ook uitgenodigd. Mijn persoon en 2 bestuursleden zijn ook geweest. Ik ga jullie nog informeren. Maar ik ga jullie wat wel beloven. En er waren een aantal mensen daar, van een aantal politieke partijen. En volgens mij hebben een aantal duidelijk gezien dat ik na Kusing als voorzitter nu van SRANAN met bepaalde gasten niet ga praten. Vooral als ik je agenda ken. Vooral als ik weet wat je geen moer hebt betekend voor deze natie. Niet eens zoals Pikeri de pot ooit. Die natie. De moet sapsma meer. Ik ben heel duidelijk in mijn denken. Ik kan met alles meegaan. En als we voor nationale dialoog gaan. En nationale SRANAN gaan. En ik heb jullie beloofd. SRANAN. Ik heb alles wat mensen in mijn beweging, in mijn partij. Ik ben voorlopig als voorzitter. Maar mino zeer smeren. En laat het duidelijk zijn. Naar alle politieke partijen. Wanneer we aan tafel zijn. En als we geen SRANAN agenda hebben. Is SRANAN daar niet te vinden meer. Want ik ken een agenda, een aantal agenda. En if we no boygi. Komt op een SRANAN natie agenda. En no lukken meer. Dan je mag dit soort partij iwani. Je mag dit soort geweldig iwani. Unespang. Maar wij, onze bestuur nu, heeft wel besloten om in samenspraak met SRANAN natie, voordat wij besluiten nemen, terug zullen komen. Dus dan kun je jaren, dat we tegen ba, dat partijen en benader UNO, en UNO dat nee, we gaan jaren, en we arken. En waar wij, als SRANAN onze bijdrage kunnen leveren, dan gaan we het leveren, ja. En ik heb het vaker gezegd, en ook voor de nieuwe volgers. Niemand heeft 10 schone vingers. Niemand heeft 9 schone vingers. En je hebt mensen met 3 schone vingers maar. Maar als je met me praat, en if je change me bos en tapu. Bos en tapu. Als ik zeg, ik ga naki na een feti na een zand. Maar me poti tapi presi. Meka nasi sabi. Tak you no mus komoro. In no waf den politiek partij moro. So se do partij sa ko furfa volk e fu go drape. Maar mino go na alasma. Ano luk. E fu atra voorzitter ko SRANAN. Mino sabi. Maar mi no go ser a volk. Mino de. Mi wan roko. Ik heb het niet goed. Ik heb het ook niet slecht. Ik werk hard. Mino danga face sani. Mino danga sa me ganita mi maneri. Ma koji wan lazy.
Gewoon mooi sweetvolle. Ik heb een aantal mededelingen. Mijn kaartpartij nee. Maar de massa de politieke partij. En hoe met een aantal fout. Mo aksu no. U horu na usrefi. U bedank. De gwe. Want ik voer genoeg. Ik maak money genoeg. Ja toch? Gidesma. Sa lipwa legacy. Sa wat doa sani. In uw politieke partij. Voor change kong. Gisrana. En aan mededeling die zie. Want ik krijg zoveel klachten. Mevrouw. Awa coördinator sa da. Sma bebel mi baka voor Brokopondo man. Ja. Mevrouw Awa voor NDP volgens mij. Hè? Sorry. Alfonso. Ja. Mevrouw Alfonso. Mo tegen u. Charisma no tegen. Ik krijg zoveel apps van u uit Brokopondo. Ze willen u daar niet hebben. Desmano los to you. Omdat uit respect, des mij takang ayu de go mee. Maar sabi, mi roko na Brokopondo. Mi roko een deel voor Sipaliwini. En heel veel mensen kennen me van Brokopondo. Ik heb 2 verkiezingsjaren daar gewerkt. Je weet het. Toch? Je haalt internationaal en nationaal een krantie. Dus heren, meneer, mevrouw Alfonso, ik vraag u beleef, zonder u nog te beledigen, zonder u nog te zeggen, dat desmano wan you drapen na Brokopondo. Want tweede sma, dat is een labaria toch. Abdul Gafur. Met dat persoonlijk na ngayon. En desma sasap Abdul Gafur en Page Osani uteka man. Daarom moet je deze video ook sharen. Laat ze weten wat er gebeurt. Meneer Abdul Gafur. Nikeri. Nikeri no one you. De mafia-organisatie. Wa her ipiman. Nanga de chaparas nanga sayde wat idee was soort blok toch. Nanga was sebi IT man. Je karus ref jongeren. Maar niemand wil jullie daar hebben. Want jullie hebben meegeholpen. En jij. Want jij bent de grootste chapra. Want ineens ben je bij de VAP. Ineens ben je weer bij de ABAP. Want het gaat om je belangen. Het gaat om zogenaamd die mensen die jou sponsoren om hun belangen in veiligheid te stellen. En dan gaat die smotapu. Meneer Abdul Gafur, if you know one, tak wiseren aan klei uit. Bedrijf bedankt hem op de organisatie. Want je bent een kuno in je organisatie. Je bent een heavy in je organisatie. Kan es man want tegen you opla, maar isap me, daar in obel op me. Is so to me. You lagi sort libis maniri abi. You know what lagi man. Yera? Dus you lip a organisatie, gidesma, sa denk ik 3 organisatie morabong. Want je bent een 0 in je organisatie. Je moet gewoon weg. Want jij denkt dan van, ik ga met dit doen. Je tijd is geteld, jongen. Je moet gewoon weg. Je bent een van die chamars. Je bent een van die chamars in jouw organisatie. Ja? Je moet gewoon weg. Toch? Net een aantal chamars die al weg zijn. Die zijn andere partijen. Want ze hebben gevreten van jouw organisatie. En je hebt ook gevreten van jouw organisatie. Je hebt jezelf verrijkt in de organisatie. En dan zet je mensen te zagen. Hey, zeg, je een lagi soort libismato. Laag ben je, man. Maar goed, mensen. Ik ga hiermee beëindigen. Ik wil iedereen bedanken. Die me shared. En die me deelt. Many lobo. Many met dat lobo. Want we hebben karama een lobo. Maar many lobby. Mensen, ik zou zeggen. Ciao. En tot de volgende keer.
Laten we zien wat het me geeft. Maar ik denk dat ik niet meer live zou komen, jammer. Maar dan ga ik opnames maken van een half uur tot 35 minuten. Oké, ciao ciao.